Vandaag wil ik iets belangrijks met je delen. Dat gaat namelijk over onze grootsheid. Het gaat over mijn grootsheid, het gaat over jouw grootsheid. En we bevinden ons allemaal in de gekke omstandigheid dat we nog geen 1% zien van de wereld om ons heen. Dus de realiteit, daar zien we nog geen 1% van. En dan is het helemaal niet zo gek dat we af en toe onze toevlucht nemen in readings en channelings. Ik heb dat zelf ook met grote regelmaat gedaan. En daar wil ik een aantal ervaringen met je over delen. Het zijn hele bijzondere ervaringen geweest, heel significant. En toch kan ik er een aantal kanttekeningen bij plaatsen. En dat is ook de reden waarom ik dit vlog Hoed u voor potentiële wolven in schaapskleren heb genoemd. Dus ik ga een aantal persoonlijke verhalen met je delen. En wat in al die verhalen als rode draad naar voren komt, dat zijn eigenlijk drie pijlers. Dat is A, waarom er een non-interventiebeleid is van wezens uit het oorspronkelijke ras. En wat dat betekent voor readings en channelings en dergelijke. B, het fundament van de binnenwereld en de buitenwereld. En C, onze eigen grootsheid. En ik wil nog iets met je delen over mijn vast, hoe dat nu gaat. En ik wil het ook de vlogs niet langer als een minuut of 10 houden. Dus ik denk dat ik het moet opknippen in een aantal delen. Als eerste wil ik een verhaaltje met je delen wat Martijn heeft verteld over het waarom, of hoe het eigenlijk kon, dat het artificieel universum het oorspronkelijk organische universum is binnengedrongen. En hij maakte eerst de vergelijking met Obama en Poetin. Hij zegt, als die twee met elkaar in de kamer zijn en die kijken elkaar doordringend aan, en dan zijn dat niet zomaar twee personen in die ruimte. Hij zegt, de hele energetische realiteit van dat wat ze vertegenwoordigen, al die landen en al die mensen die daarin wonen en al het gedachtegoed, dat is aanwezig in dat moment. Dat is geladen in dat moment. Nou, zegt hij, dat moet je ook voorstellen in de macht zoveel miljoen. Toen voor het eerst het oorspronkelijk universum en het artificieel universum oog in oog met elkaar kwamen te staan. En vanwege de gekkigheid of rariteit van het artificiële universum was het oorspronkelijk universum even van zijn apropos. En dat was maar een split second, maar in die split second, en dat kwam omdat ten diepste kwam dat, zegt Martijn, omdat niet alles doorleefd was en geleefd werd. En dus al die principes die waren er wel en het werkte ook allemaal wel, maar het was niet allemaal 100% doorleefd. En dat was de reden dat ze van een apropos waren, dat in die split second dat het artificiële universum het oorspronkelijk universum kon binnendringen. En dus het binnendringen van het artificiële in het oorspronkelijke, dat heeft uiteindelijk gezorgd voor een val in bewustzijn met 188 degeneraties van geometrieën. Zo zegt Martijn dat. En dat heeft gemaakt dat wij nu ervaren wat we ervaren in deze, zoals hij het noemt, virtual reality wereld. En hij zegt dat het bewustzijn van het oorspronkelijke ras, die heeft dus heel goed meegekregen dat het kwam doordat niet alles doorleefd was. Dus hij zegt van de wijzers uit het oorspronkelijke ras, die zullen nooit interventies plegen, omdat als er interventies worden gepleegd, dan sla je een deel van het proces over. Dan help je eigenlijk iemand mee. En op het moment dat dat zou gebeuren, dus stel dat wij of de wezens die gevallen zijn uit dat oorspronkelijke universum, als die geholpen worden, dan kunnen we wel weer terug. Maar bij een nieuwe ontmoeting met het artificiële veld, dan zou zomaar weer hetzelfde kunnen gebeuren. Dus Martijn zegt dat dat de reden is waarom er een heel strikt non-interventiebeleid is voor wezens uit oorspronkelijke ras. En dus dat is de signatuur van allerlei readings, channelings en ET healings. Ja, die zijn eigenlijk een beetje tegenovergesteld van non-interventie. En Martijn zegt van dus dat is niet uit het oorspronkelijke ras. Dus dat is artificieel. Dus channelings zijn artificieel, ET healings zijn artificieel. En die kunnen heel
goed zijn. Hè? Dus die kunnen echt de gezondheid bevorderen, die kunnen inzicht bevorderen. Die kunnen op allerlei mogelijke manieren van super positieve invloed zijn. Echter, ze doen wel interventie. En ze geven ook de notie van dat een ander het beter kan dan jijzelf. Dus dat een ander het grootser is dan jijzelf. Dat je een ander nodig hebt om jou te healen. Dat je een ander nodig hebt om inzicht te verkrijgen. En dus dat doet eigenlijk af aan je eigen grootsheid. Ja, nu wil ik even een klein stapje maken naar een eigen healing verhaal van mij. Een ET healing verhaal. En als je niet weet wat die ET healing is, ik zal hier beneden een linkje plaatsen naar een interview wat ik heb gedaan over ET healing. Het was winter, iets van 2,5 jaar geleden. En ik was uitwezen eten en ik kom thuis en een vriendin van mij, mijn helderziende vriendin, die had tegen mijn toenmalige partner gezegd dat er een gigantisch zwarte entiteit rond mij hing. Nou, ik ben zelf niet helderziend, maar ik kon wel voelen dat er iets aan de hand was. Als ik de deur binnenkwam en ik deed lichten aan, dan was het pats, dus sloegen de stoppen door. Nou, ik was die avond ook nog naar een dansfeest geweest en daar stond in één keer een aartsrivaal van jaren geleden voor mij. Hij zag mij gelukkig niet, hij stond mij toen naar het leven en ik ben ook weggegaan. En ik schrok er behoorlijk van. En ik had één handschoen laten liggen en ik had zoiets van, ja, weet je, als ik nou terugga, als ik niet terugga, dan is het een teken van zwakte. Zo voelde ik dat. Maar ik had zoiets van, ja, ik kan me niks schelen. Ik ga niet terug. Dus ik ben weggegaan. En ik had een aantal dagen daarna had ik een ET healing gepland. Nou, die was meer dan welkom. Ik had zoiets van, nou, die boys van de andere kant, die kunnen mooi die zwarte entiteit of weet ik veel wat er hangt, weghalen. En nou, die dag van de ET healing, toen heb ik absurde dingen beleefd in de zin van dat er allerlei obstructies op mijn weg kwamen, zodat ik niet bij die ET healing zou aankomen. Tot en met dat de TomTom mij 3 keer de verkeerde richting opwees en dat ik zoiets had van, ja, dat is allemaal hartstikke leuk die TomTom, maar ik moet nu zelf maar gewoon eens even de weg gaan vragen, anders zit ik straks echt zonder benzine. Want ik had, de benzine was op en ik wou een benzinepompstation vinden. Nou, hij rijdde me ergens midden in de stad of midden in een weiland. Heeft hij nog nooit gedaan, toen wel. Er viel een steen uit van een vrachtwagen waar ik voor reed. Die kwam met een hele harde tok op mijn voorruit. Echt precies tussen mijn ogen in. Daar schrok ik ook behoorlijk van. Nou, er waren nog een aantal dingen die dag die maakten dat ik had zoiets van, nou, ook al moet ik kruipend ernaartoe, ik ga er komen. Nou, ik ben er gekomen en ik heb fantastische healing gehad. Ik heb van allerlei stukken gehoord van mezelf en van mijn verleden en van hoe ik in het leven sta. Waardoor ik me heel erg erkend voelde en gezien voelde. En diegene die ET healing gaf ook echt niet kon weten, die zag ik toen voor het eerst. En er zijn allerlei entiteiten bij me weggehaald. En ik voelde me echt energetisch 100 kilo lichter. De zon die scheen weer, ook al was het toen 's avonds. En ik stond op het perron na die ET healing. En ik nam even een kopje koffie, die wilde ik afrekenen. Maar de cashier zegt van, nou, dat hoeft niet, want die meneer daar die heeft net voor u afgerekend. En ik kijk om, was er een conducteur? Doet hij even de duim omhoog? Nou, dat was natuurlijk hartstikke leuk. En dat was zo in contrast met wat er daarvoor die dag gebeurde. En toen ging ik de trein in. En wat schetst mijn verbazing. Ik had de plek aangewezen waar ik graag wilde zitten. En we gaan er naartoe. Ligt daar een zwarte handschoen. Het was niet mijn handschoen, maar ik voelde wel heel erg op dat moment van, hé, dit is het teken van, ik heb mijn kracht weer terug. En zo voelde het ook. Dus super significante healing. Heel erg fijn, voelde me echt bevrijd van al die gekkige entiteiten die om me heen schenen te hangen. Dus super mooi. Terug naar het verhaal van Martijn. Ja, het is toch een interventie. En het is toch ergens de notie dat iets anders dan ik, iets groter dan ik, iets beter kan dan ik. En Martijn zegt dat dat uiteindelijk de ultieme
mind control in religie is. Dat in het artificieel universum is alles buiten ons. Is er ook een God buiten ons. En aan die God buiten je. Ja, en aan alles buiten je moet je dingen vragen. Of ze je... Of dat binnen kan komen. Terwijl in het oorspronkelijke universum, daar is alles al. Dus daar ben je ook alles al. En dan geef je gewoon opdrachten. En daar, er is niks groter dan jij. En met ET Healing, hoe fantastisch ook, hoe nuttig ook, hoe waardevol ook, hoe erg het ook werkt. Want het heeft bij mij echt gewerkt. En ik vond het fantastisch. Is toch iets... Een onderliggende notie dat er iets groter is dan ik. Vond je nou leuk om te kijken? Doe even een duimpje omhoog. Als je meer van deze video's wil zien, abonneer je op het YouTube kanaal van Earth Matters. Ik vind het super leuk dat je kijkt. Als je bepaalde onderwerpen belicht wilt hebben door mij, zet dat even in de comments hier beneden in YouTube. Dankjewel voor het kijken en ik zie je graag aan de andere kant.